Kinderen verhuren daar. Kinderen vasthouden, probeer geen werk al te verloren. Heb je dat gezegd omdat ze moeten blijven zitten? Dat heb ik gezegd, maar dat hebben ze gezegd. Zeg het toch. We zijn daar. Wat is de grote reis naar? Wie wil ik komen? Ja, maar meteen. Ja, precies. Nee, ja, dat is goed. Ja, jongen. Watch the road. You should have been a pilot. There's thousands of people there. That's my boy Jack. They will circle the runways and buy some time. Choppers can't fly in there. It's restricted airspace. It is Church of St. Peter and St. Paul. Now it has no, and it is on the seat called Vishehrat. That is, that was one neo-Renaissance style with a rich decoration and with big cupolas that are richly gilded. And on the look to your left, and you will see the equestrian building of Wilson Station, also main station of Prague, constructed in Art Nouveau style in the beginnings of our century. Now, especially, you can admire fascinating main facade with rich decoration in typical. This building here. It is the oldest synagogue in Central Europe. Ja, maar ik loop daar even. Dat vind je mee, dus nou schat met Maria Pasta.
was in fact the king who led this from 14th century, from the time of Charles IV and Barlet. So you can see on the top 2 cents. Ik hoop dat jullie gewoon een beetje in de gaten houden dat als we straks nogmaals dat je niet onder de modder, onder de blubber terugkomt, jongens. Eens kijken, dat zijn nog mooie doorkijkers hier, hè? Oh, ja! Tegen jou wel. Ja. Hey, dat ging niet meer. Ik vind het toch niet echt eigenlijk niet zo tof voorgezet zo, jong. Ik wil eigenlijk Frans zijn, maar doe het. Jody! Fotograaf. Welkom! Hoezo is zo hier net zo goed? Ja, bij je. Dat probeer je niet te hijgen, hè? Zo jongens, we hebben een nieuw dier gevonden erboven. Grizzly spanning. Pas op dat niet uitslijt daar. Ja. Zo doen ze dat. Dan hebben ze gewoon vast. Maar die klampen zich aan de gekste dingen vast. Want ja, maak nog even een stoel kort ermee. Even eentje omhoog. Eentje kan pakken ergens. Nee, hoger kan het niet. Heb je hem? Ja. Zullen we half 1 rijden? Ja, dat is goed. The big fortress is about 1 kilometer from here.
tegen de tyfuspatiënten. Je hebt toch geen last van claustrofobie? Nee hoor. Ik kan zelfs rechtop. Ja. Formed meanders and swamps. Therefore, a new riverbed had to be dug from Bohushevice, and thousands of people passed through the two forts in the course of the war. Tens of thousands died at Terezin. Over 110,000 prisoners were deported from Terezin to the prisons, concentration camps, and extermination camps of the Nazi Reich. Following an order from the head of the Gestapo in Prague, Obersturmbannführer Geschke, on the 10th of June 1940, the small fort was taken over by the Gestapo. A new subsidiary Gestapo prison, the small fort was designed to accommodate the overflow of prisoners from the crowded prisons in Prague. The official name of the small fort in true Nazi parlance was Geheime Staatspolizeileitstelle Prague, Polizeigefängnis Theresienstadt. A commander of the small fort was appointed, one Heinrich Jöckel. He lived in the so-called Heron House here in the fort. Jöckel had a watchtower built on the bastion above the gate to the fourth courtyard. It came to be known as Jöckel's Lookout. There was a searchlight on the tower. Any movement was closely watched. The machine gun in the watchtower was a warning against any attempt to escape. Senseless prisoners to death. Dozens of lives lost, hundreds and thousands of individual tragedies. The fate of Jewish prisoners was particularly gruesome. Most of them were sent to the story of the ghetto was connected with the arrival of Reinhard Heydrich as acting Reich's protector of Bohemia and Moravia in the autumn of 1941. Measures for the solution of the Jewish question were among the topics discussed at secret consultations at Prague. For most of the prisoners, Terezin became a station where trains were changed on the journey to death. 87,000 men and women were deported to the east. Only 3,000 of them survived. Another 35,000 died in the ghetto. The Terezin concentration camp was first meant for Jews from Bohemia and Moravia only. But from mid-1940, prisoners came from Germany, Austria, the Netherlands and Denmark. By the end of June 1942, the number of prisoners in the ghetto had risen to over 21,000. 6 months later, to almost 60,000. Drawings made by the youngest of prisoners, small children who died later at Auschwitz, carrying two officers of the Prague Gestapo. They handed the deputy commander of the small fort a sealed envelope. It contained an order for the immediate execution of some 70 prisoners. The Gestapo men went through the files to find the names of the prisoners on the list from Prague. Some were no longer to be found. Only 51 of the 70 were still alive. They were mostly young resistance men from the Vanguard group. The firing squad marched up. All of them were shot. In the small fort, thousands of them seriously ill. In the first days and weeks of freedom, death claimed the lives of many weak and sick men and women from all over Europe. The tragic story of Terezin, a town made into a concentration camp, was ending. Its name has become one of the symbols of the Holocaust and of the brutal persecution of the political opponents of Nazism at the time of the Second World War.
Kijk daar, een kolibrie. Een kolibrie met dikke lucht. Waar hebben we nou gegeten? Hé, een kak. And then the convent is touchable. Harry, kom maar in. Ja, dit is wel leuk, want dan blijft het weer in en dan doen ze het kilo. Ja, daar en daar. Ja, dit is een vraag. Kunnen we niet over? Meneer, moeten we nu ook op de film zijn? Hij moet gewoon met ga niet doen. We gaan over de Karelsbrug, dat is hartstikke leuk hoor, want er is van alles te doen op de Karelsbrug. Helemaal naar beneden toe. Maar ja, als je rechtdoor loopt, kom je daar ook op dat plein. Alles weg gaat naar die kerk toe, hè? Dat is het plein. Wat zie je nou? Dit is zeg maar. Ja, kom. Oud water af. Maar met z'n
Dat is helder. Voor leerlingen voel ik me al niet meer op mijn gemak in een eentje. Ik heb zo van die zooi daar, weet je wel, ik heb allemaal moeten regelen. Ik zeg net in die proefbaas steek al in mijn richting zo van, als dat maar goed gaat, dan heb ik er niks in te maken hoor. Maar in Marienbad, Marienland. Fabi Kruidhuis komt mijn baan op. Das ist schon das Geschäft. Ja, dat is geschäft. Het is een heel leuk plaatsje hoor. Is dat een 4 of? Laat echt, nee. Nee, dat moet niet. Als we dan met zo'n busje bijvoorbeeld naar Jobbert gaan de kleedjes aan zo. Ja, en je bij de grens gewoon iets verder ook bij de grens. Maar je moet even, je mag niet de bus uit, maar even kijken, zoals je het vragen daar even naar de wc kunnen, maar dan moet je altijd vragen. We hoeven niet te wisselen. Goed, op deze kruising, de dragen zo nog altijd terug naar de kant, hè. Ja. Maar nou, hoe ze gekomen en hoe laat ze gekomen zijn, hè. Ja. Als ze op het laatste moment komen dan. Nou, bij Keulen was ook veel wielen, ook bij Keulen.